Afrikanen broeder, kijk, we zijn nu bij Artifice Gallery. Ja. We hebben ook mooi t-shirten. Hoeveel Verschillende kosten? kleuren. Deze 30 euro. Als je 2 euro. koopt, is voor 50. Weet je wel? Mooi man, mooie camera. Je hebt veel volgers? Ja, beetje. Malawi jongens, Afrikanen broeder, kijk, we zijn nu bij Artifice Gallery. Ja. We hebben ook mooi t-shirten. Hoeveel Verschillende kosten? kleuren. Deze 30 euro. Als je 2 euro. koopt, is voor 50. En Oh, die dat is broeken mooi. voor je Ja. aanbieden. Als je 2 koopt, krijg je eentje gratis. Gratis. Oh, dat is een mooi broek, ja. Deze ook. Hartstikke welkom bij onze store in Eindhoven. 3 minuten loop van Centraal Station, jongens. En hoe noemt de winkel? Artifice Gallery. Artifice Gallery. Oké. Deze staat er hier. Dat is onze tas. Ja. En dat staat hier. Ja, ik kan het. Artifice Gallery. Ja, mooi. Jij ook bedankt, broeder. I hope to visit you again and ik make zie more. je. Yeah. Where are you from? Irak. Iraq. Oké. Like bro. Morocco. Wij zijn allemaal Is broeders. that geen probleem. somewhere? Ja.
Mama. Let's move. Are you supposed to drink it lukewarm? It's a meme that you're supposed to drink it lukewarm. Because it's like that bad? Or I don't know, it's just a meme. It's super. You know what
È tipo Ja, maar dat is toch met de boek. Maar ik heb er ook staan. Ce l'avevi ancora le ce l'avevi detto qua, ma hai detto ma sta Dat zal je kijken. Oh. Oh, dat gaat ook jammer, jongen. Ja. Dat is van die
Ja, precies. En dat is zo langzaam gegroeid, zeg maar. Ja. Ik vind ook dat het wel leuk is wat het in. Leuke schaal natuurlijk. Wat ga je zoveel? Waarom doe je dat dan? Waarom werk je?